Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Brecht Koedoder. In dit journaal brengen wij u nieuws in het Nederlands. We beginnen onze uitzending. Vanochtend om 10 uur 's ochtends tijdens een bijeenkomst bij de Pasangran hield de gezaghebber een statement over de derde patiënt met coronavirus op Bonaire. Ja, we zijn hier vandaag samen om vanwege de informatie dat wij een derde positief geval van COVID-19 op Bonaire hebben. Het betreft bewoners van Bonaire die gerepatrieerd zijn vanuit Peru op een chartervlucht van 3 juli jongstleden, die een tussenstop had op Ecuador, Aruba en dan overgestapt met een internationale vlucht naar Bonaire. Het betrof 19 repatrianten die toen aan boord zaten, die naar Bonaire zijn gekomen. En dit was mogelijk gemaakt door een samenwerking tussen de ABC-eilanden en het ministerie van Buitenlandse Zaken om mensen terug te brengen naar de eilanden, zoals dat ook al eerder is gebeurd. Natuurlijk, conform ons vastgesteld beleid zijn de repatrianten afkomstig uit hoogrisicolanden zoals Latijns-Amerika. Direct na aankomst moeten zij in verplichte quarantaine gaan. Onze dienst publieke gezondheid is verantwoordelijk voor de begeleiding van de repatrianten op de centrale quarantainelocatie. En deze dienst heeft ook, nadat de repatrianten de eerste symptomen vertoonden, onmiddellijk een test uitgevoerd op 2 van deze repatrianten. Daarna is een derde getest en ook een vierde, maar van alle 19 hebben we dus in totaal 4 testen genomen van mensen die symptomen toonden, maar 3 waren positief en 1 negatief. De 3 repatrianten die positief bevonden zijn, die maken naar omstandigheden goed en hun gezondheid wordt nauwlettend in de gaten gehouden. Ik wil overgaan naar een noodverordening. Zoals jullie weten hebben we ook een noodverordening, heb ik een noodverordening uitgevaardigd. En dat met name voor de reden dat sinds kort Aruba ook haar grenzen heeft geopend met een hoogrisicoland, zijnde de Verenigde Staten. En met die noodverordening kunnen wij mensen die eventueel via de sluiproute Bonaire willen binnenkomen, kunnen tegenhouden. De noodverordening is geldig tot 1 augustus. En natuurlijk, te zijner tijd zullen we dan de situatie evalueren en kijken of we het gaan verlengen of niet. Hetzelfde geldt ook voor de eventuele bubbel met Aruba, hoe wij verder daar ook mee zullen dealen. De noodverordening is ingesteld om het inreisbeleid dus voor Bonaire te kunnen handhaven. Wij laten toeristen toe uit, zoals jullie weten, laten we toeristen toe uit lage risicolanden. Deze zijn verplicht om een gezondheidsverklaring in te vullen en wij verzoeken deze reizigers ook om zich vooraf te laten testen. Maar dat is een beroep die wij doen op hun verantwoordelijkheidsgevoel. We kunnen niet hun dat dwingen, maar natuurlijk dit doen we dan voor eigen gezondheid en de volksgezondheid op Bonaire. Daarnaast, om hun hierin te faciliteren, hebben wij onlangs een website in het leven geroepen waarbij die gezondheidsverklaring van mensen die naar Bonaire reizen kunnen digitaal deze invullen en doorsturen. De website is bonairepublichealth.org. Als u daar naartoe gaat en uw gegevens invult en de vragen beantwoordt, meteen doorsturen en ook een kopie maken om mee te nemen in uw handbagage, dan is dat geregeld. Ik herhaal, de website is bonairepublichealth.org. En deze worden meteen opgenomen in de team die mensen die Bonaire inreizen behandelt. En ik zal ook aan ieder die dit heeft gestuurd ook een kopie te laten printen om mee te nemen voor het geval dat er iets gebeurt en deze niet terecht komt waar hij moet zijn. Daarnaast wil ik een beroep doen op een ieder om rekening te houden met de reeds bestaande maatregelen
die we al eerder hebben genomen, zijn de social distancing, de hygiënemaatregelen onder andere, waarin wij dan met z'n allen de mogelijkheden voor de verspreiding van het virus op ons eiland tegengaan. En die zijn nog steeds van kracht en ik doe een beroep op een ieder om dat te blijven doen. En niet alleen op mensen, maar ook instanties, hou daar rekening mee. We hebben het altijd gezegd, we doen dit om te oefenen als COVID op Bonaire is. COVID is op Bonaire weliswaar in een quarantaine en een besloten situatie en omgeving, maar de kans, hoe klein het dan ook is, bestaat er dat er mensen toch op ons eiland kunnen komen die dan die verspreiding kunnen zorgen. Maar daarom moeten wij dan die social distancing en die hygiënemaatregelen aanhouden. Dat wou ik vandaag meegeven aan allen. Dankjewel. We spreken met de gezaghebber Edison Reina over de situatie met de BOPEC. Volgens meneer Reina is de overheidsinstanties voorbereid voor welke situatie dan ook. Ja, de situatie bij BOPEC is, die wordt nou lettend gevolgd door ons als overheid. Ik als gezaghebber sta in contacten met zowel directie, lokaal in Venezuela, maar ook met vakbondsleiders en vertegenwoordigers van de werknemers hier op het eiland. En waar nodig staan wij ook bij met raad en daad. En natuurlijk ook om te stimuleren dat BOPEC of open blijft of dat BOPEC een doorstart kan maken. Wij doen alles, ik als gezaghebber, vertegenwoordiger van het bestuurscollege, hebben ook bijna dagelijks contact hierover met ministeries in Den Haag die ook erover gaan. En wij zijn er klaar al jaren om eventueel scenario's die zich voor kunnen doen, waardoor wij als overheid ook de gevolgen van eventuele sluiting van BOPEC moeten oppakken. Dat hebben we al klaar liggen. Maar daarnaast willen we ook natuurlijk klaarstaan om eventuele doorstart met BOPEC te maken, wat wij liever zien. En daar doen we al ons best om dit te bewerkstelligen. Governance and Integrity International, GNI, heeft de analyse van het overdrachtdossier in zaken Bonaire Holdingmaatschappij BHM afgerond. De opdrachtgever daartoe, gezaghebber Edison Reina, heeft het verslag inclusief het advies hoe verder te handelen in ontvangst genomen. Ik heb een opdracht gegeven aan het bedrijf Governance and Integrity International om een analyse te laten doen naar bevindingen in een overdrachtsdossier die wij hebben ontvangen van de ex-directeur van Bonaire Holdingmaatschappij. De bevindingen daarin die zijn inmiddels geanalyseerd en er zijn een tweetal die we verder moeten onderzoeken. En daar heb ik ook opdracht gegeven aan een ander bureau, onafhankelijk bureau, om dat voor te zetten. Dat is nu gedaan en dat wordt nu uitgevoerd, het vervolgonderzoek, verdiepend onderzoek. En als daar resultaten ervan zijn, dan zal ik dat natuurlijk gaan communiceren aan een ieder. Ik heb begrepen dat er de gerucht of de nieuwsrand doet dat een besloten vergadering was voor het informeren van de eilandstraat of het bestuurscollege. Alles wat ik wou meegeven is een tussentijdse mededeling van wat er gaande is met die onderzoeken. En dat wou ik de raadsleden en ook, net zoals ik ook bij de bestuurscollegeleden hebben gedaan. En om te voorkomen dat zij in de pers moeten lezen wat ik gisteren in de pers heb uitgelegd en wat ik net heb verteld. En dat was niets minder en niets minder dan dat. Het OLB heeft donderdag 9 juli 2020 in het reisbeleid bekendgemaakt omdat Aruba haar grenzen openstelt voor de USA en andere landen. In dit interview geeft mevrouw Dr. Christel Vogel, MPH, crisismanager OLB en directeur publieke gezondheid ad interim antwoord op vragen die veel bewoners van het eiland bezighouden. Het OLB heeft gisteren bekendgemaakt hoe het inreisbeleid van Bonaire is omdat Aruba haar grenzen openstelt voor de Verenigde Staten en andere landen. Voor meer achtergrondinformatie stel ik een aantal vragen aan mevrouw Chris de Vogel, crisismanager OLB en directeur publieke gezondheid ad interim. Wat houdt het inreisbeleid van Bonaire in? Nu Bonaire per 1 juli haar toeristen weer verwelkomt, is het inreisbeleid
op Bonaire zo samengesteld dat alleen de low-risk landen naar Bonaire af mogen reizen. We hebben altijd rekening gehouden met dat onze buureilanden andere maatregelen zouden nemen. En we hebben altijd al voorgesorteerd op het feit dat Aruba mogelijk mensen uit de Verenigde Staten zou toelaten. In een eerder bericht hebben we wel eens gezegd, dan sluiten we direct de grenzen. Maar bij nader inzicht zijn we tot de conclusie gekomen dat op basis van de epidemiologische gegevens het best verantwoord is om stapje voor stapje te gaan versoepelen en ook met Aruba en Curaçao een bubbel op te zetten. Die bubbel is bedoeld geweest en nog steeds voor onze eigen mensen, zodat die niet heen en weer van de eilanden met allerlei maatregelen geconfronteerd worden. Dus blijft de bubbel tussen Bonaire en Aruba bestaan en is dat dan niet heel risicovol? De bubbel blijft bestaan, maar we houden vinger aan de pols. We hebben dagelijks contact met de publieke gezondheidsdiensten van Aruba en Curaçao, stemmen zoveel mogelijk op elkaar af en hebben eigenlijk dezelfde strenge, strikte inreisbeleid, waarbij Curaçao en Aruba geholpen worden door hun grondwet die net iets anders is dan die van ons. Zij kunnen verplichte testen afnemen bij inreizende personen, terwijl wij dat niet kunnen. En daarop hebben wij een gezondheidsverklaring, die overigens bij de andere 2 eilanden net zo goed geldt. Maar wij vragen de mensen om eigen verantwoordelijkheid te nemen en als ze op reis gaan naar Bonaire, om een test te laten doen 72 uur voorafgaand aan de reis. We kunnen dit niet verplichten, maar wij appelleren aan hun verantwoordelijkheidsgevoel. En we vragen dat voor de volksgezondheid op Bonaire. Dat betekent dus dat zowel Curaçao als Aruba dan zelf beslissen of er getest gaat worden of niet? Die keuze hebben zij al gemaakt. Aruba gaat grootschalig testen. Test iedereen die het land binnenkomt. Dus alle Amerikanen zijn sowieso getest als ze binnenkomen. En alleen een negatieve test is geldig om ook te mogen verblijven op het eiland. Mocht een test positief uitpakken, dan worden ook op die eilanden direct quarantainemaatregelen van kracht. Oké, en waarom kan Bonaire het testen niet verplicht stellen? Dat kan op basis van het juridisch kader kan dat niet. Wij hebben een hele fijne grondwet. En ik zeg ook expres fijn, want we hebben een heel democratisch stelsel. En op basis daarvan kun je niet verplichten onderzoek te doen op je lichaam, want dat is het is een onderzoek op je lichaam, zonder dat je daar vrijwillig toestemming voor geeft. Dat mag je nooit verplicht afnemen. Oké, wat moet je eigenlijk zelf doen als je op reis gaat naar een van de eilanden of een ander land? Ja, dat is eigenlijk een open deurvraag, want als je op reis gaat en je gaat heel ver van huis, dan moet je je goed voorbereiden. Of er nou COVID is of niet. Eigenlijk moet je je altijd heel goed voorbereiden op een reis. Er zijn genoeg landen waar je bijvoorbeeld vaccinaties moet halen als je gaat reizen. Dat weet je allemaal van tevoren, want dat haal je uit de websites die daar helemaal op gespecialiseerd zijn. Wij adviseren iedereen ook om dat heel goed in de gaten te houden. Maar aangezien de regio hier uit meerdere landen bestaat en meerdere verschillende wet en regelgeving, hou al die websites goed in de gaten. Wat moet ik doen als ik naar Aruba ga? Wat moet ik doen als ik naar Curaçao ga? En wat zijn de geldende regels voor Bonaire? Nou, hele goede informatie. Denkt u dat het realistisch is dat Bonaire COVID-19 vrij kan blijven? Ik denk niet dat het realistisch is, maar wat ik wel denk is, zou er een geval van COVID-19 geconstateerd worden hier op het eiland, dan hebben we daar heel goed grip op. We zijn er goed op voorbereid. We kunnen korte slagen maken, zodat we het risico zo klein mogelijk houden. En daar ben ik vast van overtuigd. Daar is heel veel voor gedaan op de achtergrond. De zorg is op orde. Het ziekenhuis heeft extra middelen en IC-capaciteit opgebouwd. De huisartsen zijn er klaar voor. En de publieke gezondheid heeft extra mensen in dienst genomen. Bedankt, mevrouw De Vogel. Graag gedaan. Volgens Arthur Staley is het een concept out-of-the-box thinking, een vorm om onze gemeenschap te misleiden. Het gaat om dat Bonaire nu een bepaalde richting heeft gekozen, of die gaat een bepaalde richting uit, wat eigenlijk afwijkt van wat wij gewend zijn
om te kijken wat wij met Bonaire naartoe willen. Het is wel een groot probleem, want wij kennen bijvoorbeeld de mensen op Bonaire die zijn gewend om een beroep te doen bij de overheid als ze iets willen bereiken. En dan zien we nu dat de overheid meer een houding heeft genomen, wat meer afstandelijk is ten opzichte van de bevolking. En dat willen ze nu goed houden en daar hebben ze hun mensen voor dat doel. En die mensen, dat zijn allemaal projectleiders, dat zijn allemaal managers, dat zijn allemaal mensen die bepaalde ideeën hebben. En ze komen met moeilijke woorden zoals visie, missie, thinking out of the box. En al dat soort mooie woorden om mensen een beetje voor de gek te houden. En ook om afstand te bewaren. Je kunt duidelijk zeggen, als je het hebt over visie en je gaat naar een visser en je zou zeggen, wat voor visie heb je? Dan kijkt die man jou aan en zegt van, waarover heb je het? Maar als je zegt van, wat denk je? Wat voor ideeën heb je? Het enige wat hij dan gaat zeggen is, de overheid moet dat en dat nou voor mij doen. Ga je naar de boeren en je zegt van, wat voor missie heb je? Missie? Wat bedoel je met missie? Nou, wat is jouw taak? Oh, ik moet planten en ik heb water nodig en web moet mij water geven. Dus als je met die moeilijke woorden komt, dan hou je de afstand. Dan gebeurt er niks. Dus weg met die woorden. Blijf dan op je kantoor onderling bepaalde dingen bespreken en lachen en de mensen uitlachen voor mijn part. Maar praat de taal van het volk. En dat probeer ik de mensen duidelijk te maken. En laat de dingen gebeuren. Je hebt bijvoorbeeld, als je een stuk terrein wil hebben. Ik heb net van de gedeputeerde Kroon gehoord. Die zei van, nou, FKPD heeft in 2017 een stuk terrein gekregen, of aangewezen. Er is dus een stuk terrein voor hen aangewezen. Maar ze hebben het nog steeds niet, in 2020. En hoe komt het? Van ja, daar bij RNO, dan zitten ze dwars, dan doen ze dit niet en dit gebeurt niet. In 3 jaar tijd kun je dat ding nog niet voor elkaar krijgen. Ze hadden het gebouw al lang daar op het terrein moeten zetten. En daarom zeg ik, stem massaal op de heer Kroon. Want hij houdt zich niet aan die flauwekul van visie en missie en thinking out of the box en al die en empowerment en al dat soort dingen. Tegenwoordig heb je ook nog een mooi woord. Ik ben een influencer. Dus ik beïnvloed mensen. Ja, je houdt mensen onder de duim. Ja? Dus die man die zegt, nee, hebben jullie terrein nodig? Hebben jullie het echt nodig? En hij ziet dat ze het nodig hebben, dus regel dat ding. En zulke mensen hebben wij nodig. Mensen die dingen laten gebeuren. En niet van die flauwekul van een hele route afleggen. Dan gaat hij van het hoofd, dan gaat hij naar die. Dan ligt hij 2 dagen in de lessenaar en dan gaat hij weer naar die. En dan ligt hij dan een half maand daarover in de la. En dan gaat hij naar die en die voordat hij bij de overheid komt. En dan gaat hij naar de notaris. Nou, dat duurt te lang. Wij gaan in de reclame en zijn zo bij u terug. Sintoniza nos TV agora onda kubota. Download nos app, sea por de App Store of Play Store y disfrutar de nos programación y transmisión en vivo completamente gratis. Haya notificación de boletín especial y queda al tanto de todo lo que te pasa. Paso escuta de nos, conta con nos. El canal netamente boneriano. Nos TV. Tu tem um sonho ou mais, pero quando está com a pessoa que está trabalhando e como nós podemos ajudar para realizar isso aqui não? Sonho te dando contesta. Sonho, já são 6 horas da tarde e repetição já viene depois de wega de número. Boteco
terecht bij Bonaire Journaal. In het tweede kwartaal van 2020 waren consumentengoederen en diensten op Bonaire met 1,4% goedkoper dan een jaar eerder. Op Sint Eustatius daalden de prijzen met jaarbasis met 1,3% en op Saba met 1,1%. Dit meldt het CBS op basis van de Consumentenprijsindex Caribisch Nederland. CPI staat voor Consumentenprijsindex. Dat is een index wat gebruikt wordt om te kijken hoe de prijzen zich hebben ontwikkeld over een bepaalde periode. Wat we doen is, wij doen een prijswaarneming elke maand. Dan kijken we naar prijzen van producten, van diensten. We gaan niet alleen maar kijken naar producten in de supermarkt, maar we kijken ook naar bijvoorbeeld prijzen van de bankproducten, verzekering, schoeisel. En dan 1 keer in het kwartaal, dan bepalen we wat de consumentenprijsindex is geworden. En wat de CPI dan zegt, is bijvoorbeeld hoeveel een huishouden, of hoeveel het inkomen van een huishouden moet stijgen, willen ze hetzelfde blijven kopen. De prijzen voor Bonaire die zijn gedaald met 1,4% in vergelijking met een jaar daarvoor. Dus de prijzen van het tweede kwartaal 2020 zijn gedaald op Bonaire met 1,4% in vergelijking met het tweede kwartaal 2019. De voornaamste reden komt eigenlijk door de compensaties die de overheid heeft gegeven door de gevolgen van de coronacrisis. We hebben compensaties gekregen over de prijzen van het tarief van water, van elektriciteit en van internet. En dat heeft met zich meegebracht dat de prijzen van water gedaald zijn met 11,4% in het tweede kwartaal in vergelijking met het eerste kwartaal. De prijzen van elektra zijn gedaald met 11,6% en de prijzen van internet met 19,4%. De coronacrisis die had zeker invloed op de waarneming van de prijzen. Er waren heel veel producten die niet beschikbaar waren, of veel producten en diensten die niet beschikbaar waren. Bijvoorbeeld vluchten, mensen heel veel zijn gaan kopen, of bepaalde mensen misschien veel zijn gaan kopen, wat we een hamsteren noemen. Maar dat had geen invloed op onze meting, op onze waarneming, want wij kijken alleen maar hoe de prijzen zich hebben ontwikkeld en niet of er meer is afgenomen of minder. Wat we hebben gedaan om dat op te lossen is, we hebben gekeken naar de laatst waargenomen prijs. Voor de producten waar wij geen prijs van hadden, hebben we gekeken naar de laatst waargenomen prijs. Of wij hebben een schatting gemaakt aan de hand van andere vergelijkbare producten en diensten. Voor wat betreft Sint Eustatius en Saba zien we dat de prijzen van Saba gedaald zijn met 1,1% en de prijzen van Sint Eustatius zijn gedaald met 1,3%. En dit is allemaal in het tweede kwartaal van 2020 in vergelijking met het tweede kwartaal van 2019. Afgelopen donderdag 9 juli stonden 2 verdachten terecht in de rechtbank van Bonaire. Een vrouw 59 jaar en haar schoonzoon 43 jaar. Gedurende een doorzoeking op het adres van de schoonzoon is bij de vrouw een hoeveelheid cocaïne aangetroffen. Een medeverdachte is reeds eerder van de handel en het bezit van de verdovende middel veroordeeld. De man is veroordeeld voor het witwassen van een boot Chantal. De boot was aangeschaft voor een bedrag van $20.000, vermoedelijk afkomstig uit een misdrijf. Volgens de verdachte zelf had hij het geld geërfd, maar dat kon hij niet bewijzen. De officier van justitie eiste de verbeurdverklaring van de boot, nu deze het voorwerp is van het misdrijf witwassen, alsmede een onvoorwaardelijke gevangenisstraf van 2 maanden. De vrouw is niet eerder met justitie in aanraking geweest en had reeds 25 dagen in voorlopige hechtenis gezeten. Het Openbaar Ministerie eiste een gevangenisstraf van 60 dagen, waarvan 35 voorwaardelijk met een proeftijd van 2 jaar. De rechter heeft de vrouw conform de eis van de officier van justitie veroordeeld. Ook de strafeis tegen de man is door de rechter overgenomen. Ook de strafeis tegen de man is door de rechter overgenomen. 2020 was een succesvolle schooljaar met veel aanpassingen op de scholen voor studenten als docenten, wegens de coronacrisis. Unit-directeur Lisette Keizer van MBO-SGB vertelt meer over het schooljaar 2019-2020. Nou, ik ben het met je eens dat het echt een jaar is geweest met veel uitdagingen. We hebben een aantal weken de deuren dicht moeten doen van de school.
En dat betekent dat je online met studenten contact moet houden. Nou, dat is niet altijd gemakkelijk geweest. Het is ons wel gelukt. En vervolgens hebben we, toen we eenmaal weer de examenstudenten mochten ontvangen, in april was dat voor ons, heel hard gewerkt om de achterstanden in te halen, om extra exameninstructie te geven, examenweken te organiseren. En ja, ik kijk met een heel goed gevoel terug, want we hebben 125 studenten een diploma gegeven. En dat zijn er wel 50 meer dan vorig jaar in juni. Dus dat is een mooi resultaat. We hadden zelfs 3 studenten die excellent waren, dus cum laude afgestudeerd. Dus we zijn moe, dat kan je ook wel een beetje aan me zien, maar wel heel erg voldaan met ja, de inzet. En nu dat deze schooljaar is afgesloten en er komt een nieuw schooljaar en ja, misschien de situatie kan veranderen. Wat kan je ons meer vertellen hoe MBO Bonaire gaat voorbereiden voor deze nieuwe uitdaging voor het nieuwe schooljaar? Ja, het is best heel lastig. Hoe moet je je daarop voorbereiden? Want we hebben afgelopen jaar te maken gehad met 1,5 meter afstand. Op dit moment is het nog niet bekend of dat na de vakantie ook zo moet zijn. We houden daar in ons achterhoofd wel rekening mee. Dat zou betekenen dat sommige groepen te groot zijn om in het lokaal te passen. Dus we beginnen dit schooljaar met een studieweek voor de docenten. Zodat we echt een week lang fully focused zijn van hoe moet je straks, als we weer 1,5 meter krijgen, of misschien zelfs naar sluiting toe gaan, wat we natuurlijk helemaal niet hopen. Maar je moet altijd een beetje vooruitkijken dat we echt nog beter studenten online kunnen bedienen. We hebben een subsidie gekregen vanuit Nederland om achterstanden weg te werken. Die eerste aanvraag hebben we gedaan en die hebben we ook gekregen. Dat betekent dat we 200 devices bestellen, zodat we studenten meer gelegenheid geven om ook thuis dingen te doen. Maar we zullen ook met remedial teaching aan de gang gaan. Dus we zijn op allerlei fronten bezig om te zorgen dat studenten niet te dupe worden van deze tijd. En dat onze docenten er helemaal klaar voor zijn. Nou, we hebben voor ICT een paar nieuwe aanmeldingen gehad, maar vooral voor de BBL. Dus dat is mooi, dat is werken en leren. Dus de bedrijven die hebben goed gereageerd. We hebben ook nog een bedrijvenbijeenkomst gehad. Dus daar hebben we nu ook een leuke groep van kunnen vormen. En verder hebben we natuurlijk in Marriott naast de ICT ook andere opleidingen verteld. En ja, sinds die woensdag hebben we 20 aanmeldingen erbij gekregen. Dat is voor ons echt een mooi aantal. We hebben ook studenten vanuit Curaçao die de opleiding media willen volgen. Dus de oproep om kamers te hebben, ja, daar waren we ook heel blij mee. Want die studenten moeten natuurlijk woonruimte krijgen. Dus al met al wordt het ook op dat terrein een heel mooi jaar voor het mbo. Want we hebben meer dan 100 studenten meer in vergelijking met vorig jaar. Dus we verwachten zo'n kleine 300 nieuwe studenten te verwelkomen. En dat is natuurlijk geweldig. Dus de potentieel voor deze opleiding wordt groter in de toekomst voor het eiland van Bonaire, maar ook voor die andere eilanden rond ons. Ja, dat is natuurlijk heel nadrukkelijk de bedoeling, dat als je nieuwe opleidingen start, waarbij gewoon veel geïnvesteerd moet worden, nou dat is bij ICT zo, dat andere eilanden dat niet hoeven te doen, want dat is natuurlijk eigenlijk zonde. Dus ik denk dat we, en dat heeft wel even tijd nodig, maar dat we steeds meer mensen van de andere eilanden ook gaan krijgen. En ik denk dat dat alleen maar heel goed is. Begin dit jaar heeft RMD Bouwbeheer de opdracht van het Openbaar Lichaam Bonaire gekregen voor de renovatie van de Tjatjatja-pier. Voordat de pier klaar was, werd het alweer in gebruik genomen. De groep ouderen die daar iedere ochtend komen zwemmen, wordt dit enorm gewaardeerd en werden zij woensdag 15 juli op ontbijt getrakteerd. Bonaire Journaal heeft het volgende reportage. Want ik heb hem eigenlijk namens het bedrijf georganiseerd. En dat is eigenlijk om ten eerste mensen te bedanken die hier iedere morgen aan het zwemmen zijn. Die hebben ons heel goed gesteund. Maar ook de mensen die gebouwd hebben aan de pier, die wil ik daar even mee bedanken. En natuurlijk OLB voor de opdracht voor het maken van de pier. De oude Tjatjatja-pier die was erg slecht. En nou, die hebben we eerst moeten slopen. Toen hebben we hem digitaal ingemeten. Hebben de informatie naar Nederland gestuurd, naar een Nederlands bedrijf. De firma De Wolf uit Heerenveen. En die hebben de staal precies op maat gemaakt. En ja, de staal is toen binnengekomen en het was eigenlijk een soort van een puzzel. We hebben gebruik gemaakt van de bestaande buispalen, de palen die in het water stonden. En die hebben we eigenlijk verzwaard door een grotere diameter overheen te zetten. En dat weer te vullen met beton. En het staal wat we gebruikt hebben, er zit 4 coatlagen op.
Dus ik denk dat hij heel lang meegaat. Ja, nou ziet het er allemaal netjes uit en nou is de bedoeling dat we het ook allemaal een beetje netjes houden met elkaar. Ik ben absoluut trots op de mensen die eraan mee hebben gewerkt. En ik vind het geweldig als ik 's morgens hier voorbij rijd en dat ik al die mensen eigenlijk zie genieten van de pier, maar ook van het water. Als je in de middag kijkt, alle kinderen die zijn allemaal vrij. Nou, ik bedoel, het is erg druk op de pier. Ja, in het begin van het jaar heeft RMD 2 opdrachten gekregen van het OLB. Nou, de eerste, daar staan we nu, de Tjatja-pier. En we zijn afgelopen week begonnen met de verlenging van de Visserspier. En daar komt 20 meter steiger aan. Ik hoop dat we einde van de maand dat we hier weer daar kunnen staan. En dat we daar ook weer een onofficiële opening kunnen doen. Ik vind het heel erg leuk. Ik zwem hier elke dag en ja, het is een hele leuke club en het is goed voor de fitness en een leuke plek. Wat vond u ervan dat u een verrassing hier ontving? Super verrassing, ontzettend leuk en spontaan. En ja, als we jarig zijn trakteren we hier ook altijd. En dan is er Moederdag, Vaderdag, nou, alles. Kerstmis gaan we uiteten en ja, het is een hele gezellige club. Dus jullie komen hier al heel lang? Ja, zeker wel. Ik zeker al 10 jaar en dan sommigen nog langer en zo. En, ja, het is al een hele tijd hier zo. En we zijn ook blij dat deze pier weer mooi gemaakt is, want dat geeft een mooi cachet. En heel graag zien we dit. En jullie lopen wel makkelijk het water in, of is het nog steeds een beetje moeilijk? Oh ja, als je niet zo goed te benen is het iets moeilijker, maar het is wel goed te doen. Want we helpen elkaar of je hebt nog een paar steunen en zo, dit is wel te doen. En het is echt een hele mooie plek. En je kan rustig zwemmen zonder dat je steeds met je benen tegen het koraal zit. En dat vind ik het mooie van deze plek. U kijkt naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Brecht Koedouder. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot de volgende keer.